Uit onderzoek blijkt dat we het afgelopen 10 jaar een gemiddeld aantal ongevallen hadden van 12. En we zien nu dat in het eerste halfjaar dat er al 22 aanvaringen zijn geweest. Een van die onvarings gebeurde in april bij de bregen van Oudskouw. Een binnenvaartschip botste daar in het remmingswerk. Van de andere kant kwam een binnenvaartschip waar hij langzamer voor ging varen. En tot zijn grote verrassing kwam er nog een ander klein binnenvaartschip tot zijn verrassing achteraan. Dat is ons vermoeden. En toen heeft hij koers gezet om door het kleine gaatje te gaan. Hetzelfde verhaal vrienden hier oktober bij de bregen van Kootstertille. Ont Juweta werd je nog hield het werken om de skeer van de onvaring, ook maar een binnenvaartschip, te herstellen. Voor Rijkswaterstaat is daarom de maat vol en worden er maatregels na. Alle bruggen die in de jaren 50 zijn ontworpen, daar zal een snelheidsbeperking komen te gelden van 300 meter voor de brug tot 300 meter na de brug. Een snelheidsbeperking van 6 kilometer, die is nu 12,5 kilometer. Voorts mogen de grote schepen, dus 110 meter en langer, niet meer door het beweegbare deel van de brug varen, alleen op afroep. En daarnaast mogen ook grote schepen niet meer gelijktijdig de brug passeren. En dat geldt in het Prinses Margrietkanaal voor de bregen van Kootstertille, Skoelemwarg, Burgum, Oudskouw, Twellingeer en Spanburg. Ook de plezierboten broeien net buiten Schot. Vooral omdat gewoon skippers de regels net al te serieus nemen. De meeste mensen wel, maar er zijn ook een aantal mensen die zich niet aan de regels houden. En uit onderzoek is gebleken dat gewoon het kruisen van het vaarwater, het laveren, dat nog steeds wordt toegepast. En daarom gaan wij verhoogd toezicht uitoefenen. Net meer laveren op de haatvaarroutes en onder de rechterkant varen. Dat binnen de belangrijkste maatregels voor de recreatievaart die het ingaan op 15 juli.